Al 24 jaar lang wordt er zowat elke dag wel een linepraatje geplaatst door de internetwerkgroep op de website reduce.com. In 2024 was het jubileum vierd. In januari wie neemt tjoegen van het nijs over een pinautomaat die het mogelijk in de steeg geplaatst worden zou. Qua daarna kwam er een bericht over de kleur van het licht van de kerken. Kwon-inwoners gingen dit te vier en er kwam protest. Wat je blikken? Fake nieuws uit uw eigen hege hoed. Zo makkelijk is het om mensen te beïnvloeden. Fact-checken, dat beziek we op reduce.com. Dus geen fake nieuws meer. Februari is weer de maand van digitale verbinding. Elk huishouden kreeg een snoodvol opzetbordje. Kies noffelijk de website in de gaten houden. Op diezelfde snoodvol kun je ook het nijs van de omroep volgen. In maart kwam Houkje Riepstra, directeur van de omroep, eens vertellen over hoe als de omroep omgaat met verhalen op radio, televisie, website en sociale media. Ook de bijen waren bij het jubileum belutsen. Zij gingen de groepen 7 en 8 naar de hybride digitale uitstalling Impact. Hey, kijk er hierheen. Kijk er hierheen. Mooi, kom eruit. Hey, kijk er deze kant op. Ja, goed zo. Hoeveel zitten we erin? Oh, de binnen op de oude. Maar ik ben er nog wel in. Wat is het nog niet? Zus? Nee, maar het past er nog voor 2 bij. Ja, maak hem nog 4 bij. Ja. Groep 4, 5 en 6 maakt onder leiding van rapper Raptiel een rap en leerden over de leuke en minder leuke zaken van sociale media. Als kinderen is het nooit gewoon en het kunnen niks aan doen. Wat we lekker nog rappen, rappen, rappen met 4 bekkers. We staan hier op een rappen naar onze rappen. En spelen bij Feyenoord. Daarna gaan we naar het Rijn in Rotterdam. En we zijn er nog een beetje casual en een beetje sexy. Weet je wat mijn hobby is? Het lijkt wat ongezond. Ik sta al jaren dan uit de mond. Ik weet het met mijn kaarten, het is in mijn raad. Ik kan het echt vertellen. Ik heb zo pas een Hobby's, hobby's, dat kan alles zijn. Sparen of verzamelen, voetbal op het plein. Hobby's, hobby's, dat kan alles zijn. Rennen, fietsen, korte sprints, skaten op het plein. Brecht Wassenaar nam de band van 1, 2 en 3 mooi in de vraat van lood en beweging. Op avontuur is een beleving van filmpjes in die eigen lief maar reuk, smaak, vielen, lood, licht en bewegen. Nou, ik ben die steeds loeren, dus hij begint heel zacht, dus over heel 4 foto's, oké? Oké, maar mooi rustig. Heel zachtjes, maar een beetje loeren. En dan een hele grote brul. En stil. Oké. Wat best wie het? Klopt het? Ja! En de snavel even. En de pootjes eventjes, de klauwtjes eventjes een beetje weg een mooitje. En de reg even van de vogel even zo. En dan heel langzaam wappers een pieken maar die vleugels. En de 4 stappen lucht toen er komt. En dan nog een keer. En dan stijgt ze heel langzaam op. En dan vliegen de voetjes naar boven de bientoppen uit. En hier al je geloer. Soms is het wat verder voort, soms is het wat dichterbij. Is het hier goed was van geloer naast al je nest? Ja. En dan heel langzaam
de besten in de jungle. De wekker en maar zijn eigen iepenland. Heel voorzichtig. En de roekste geuren van de jungle. Roep maar eens even. Wil wel die plak, maar de roekste niet. Reduzen.com. Blio verboen.